Bonjour! Een tijdje terug heb ik van een kijker van YouTube kanaal een vraag gekregen of we wat tips en tricks konden delen over emigreren naar Frankrijk. Ik heb er een tijdje over nagedacht. Het was ook al een tijdje geleden, natuurlijk alweer 3 jaar geleden. Maar ik dacht, ja, waarom niet? Als dan het punt van emigreren is aangebroken, wat moet je dan allemaal regelen? Eigenlijk valt dat heel erg mee. Ja, Frankrijk is natuurlijk lid van de Europese Unie, dus het maakt niet uit waar je binnen de Europese Unie woont. Je kan gewoon verhuizen. Je zegt alles af bij de Belastingdienst en weet ik veel wat. En je gaat verhuizen naar je plekje in Frankrijk. In Frankrijk hebben ze geen burgerlijke stand, dus je hoeft je niet in te schrijven bij de gemeente waar je woont. Wat ze in Frankrijk gebruiken als bewijs voordat je op een bepaald adres woont, is je elektriciteitsaansluiting. Ja, die hebben wij natuurlijk niet. Maar normaal gesproken, als je gewoon een elektriciteitsaansluiting hebt van het EDF, is dat je bewijs van dat je in Frankrijk woont. Ik denk dat het van die wateraansluiting ook wel kan. We hebben het 1 keer meegemaakt bij de koop van onze bus. Moesten we ook overleggen van wat ons adres was. Toen hadden we net... hoe noem je dat? Een voorlopig aanvraag voor de bouwvergunning bij het EDF. Dus hebben we dat gebruikt. En daarnaast hadden we gewoon ook bij de gemeente een verklaring gevraagd van dat we in La Tronche wonen. Dus met een mooi stempel had ze erop gezet, de burgemeester. Dus, maar ja, toen we die auto gingen kopen, hadden ze zoiets van, ja, wat moeten we hier nou mee? Ik weet niet of dat geldig is. Nou, toevallig hadden we nog die... voorlopige aanvraag voor die bouwvergunning en daar waren ze heel blij. Of bouwvergunning, voor de bouwaansluiting van de EDF. En daar waren ze toch wel heel blij mee. Zijn er nog andere dingen? Oh ja, de auto. Denk na of je de auto die je nu hebt mee wil nemen naar Frankrijk. Dus wil invoeren in Frankrijk of niet. Voor auto's die hier veel rondrijden is dat geen probleem. Kost wel wat geld, maar veel goedkoper dan een nieuwe auto kopen waarschijnlijk. Maar dat kan je ook allemaal zo terugvinden op internet. Wij hadden toen de tijd een Toyota Camry. Nou, die auto kennen ze hier in Frankrijk helemaal niet. En die regels voor invoeren waren toen net veranderd. Wat het heel veel moeilijker maakte. Plus onze auto begon al een klein beetje gebreken te vertonen. Dus groot onderhoud was wel nodig. Dat was een auto uit 1992. Dus best wel een oud karretje, maar heerlijk, heerlijk. Hij reed heerlijk. Hij is ons ook tijdens al die tripjes naar Frankrijk en de verhuizing heel goed geholpen. Echt trouw gereden, om het zo maar te zeggen. Maar ja, toch besloten om hem niet in te voeren. Omdat, je kan hier geen onderdelen kopen in Frankrijk voor die auto. Als er groot onderhoud nodig is. En het was gewoon sowieso heel moeilijk. Omdat ze die auto hier in Frankrijk eigenlijk helemaal niet kennen. Dus we hebben hem uiteindelijk met pijn in het hart verkocht aan een handelaar in auto's voor Afrika. De auto die zou naar Nigeria verscheept worden. En hopelijk, dat hopen we nog, dat hij daar dus nu rondrijdt als taxi. Want die Camry's rijden nog heel veel rond in Afrika en in Azië. En vooral ook als taxi. Dus wie weet rijdt hij daar nog rond. Dus denk goed na of je de auto wil invoeren of niet. Als je natuurlijk geëmigreerd bent en je hebt nog geen baan of je hebt nog niet je eigen bedrijf opgericht, dan moet je wel een zorgverzekering hebben. Dus je kan een tijdelijke zorgverzekering afsluiten bij een zorgverzekeraar of een verzekeringsmaatschappij die gespecialiseerd is in dat soort dingen. Dat hebben wij ook gedaan. Dat was bij Oom. Dan kan je gewoon een volledige zorgverzekering afsluiten. En die kan je ook per maand opzeggen. Afhankelijk van wanneer je je bedrijf hebt opgestart. Zodra je je bedrijf hebt opgestart, ben je vrij snel eigenlijk gelijk verzekerd voor zorg.